wat we vandaag gaan doen, we gaan zo meteen eerst beginnen met lekker warm zwemmen. Even kijken hoe warm het water is en dan gaan we even heen en weer terug. En dan gaan we als eerste die zwarte pakken. Dit is een monofin. Dit krijg je om je voeten. Zie je dat? We hebben kleine, we hebben ook grote. En dan ga je je knieën aan elkaar vast doen en dan ga je deze beweging maken met je tenen. En als dat een beetje goed gaat, dan gaan we een mooi pak uitzoeken. Mijn dochter die had het zien op televisie en die zei gelijk van, mam, dat wil ik. Nou, en omdat ik zwemjuf ben, heb ik gelijk informatie op die. En heb ik zocht op internet en dan kwam ik op een pagina en dan koest die zeeminpakken bestellen. En dan stond ik bij het als het NK koest onmooi waan. En samen met mijn dochter heb ik dat dien en ben ik treden worden en mijn dochter is zegde worden. En omdat er heel veel famkes daar waren en echt een hype is, heb ik online van, joh, dit moeten wij ook in het zwembad hebben. Nou zijn er allemaal meisjes met vinnen. En jij bent de enige jongen. Hoe noemen ze dat dan? Ik ben een zeemeerman dan. En als er normaal vrouwen zijn, dan is het een zeemeervrouw. Hoe voelt het om zo'n vin aan te hebben? Raar. Want je moet je voeten wel bij elkaar houden. Hoe ging het? Goed. Want wat had je er van tevoren van verwacht? Dat het leuk zou zijn. En dat is het ook. Ja. Maar ik kan me ook voorstellen dat het toch ook wel een beetje spannend is. Op het eerst wel, maar als je het even hebt gedaan, dan is het niet meer zo spannend. Dat is heel populair. Ja, heel populair. Ik voor jongens beginnen nou ik al te komen. En voor de famkes, ja, leeftijd van nou 6 hier en zelfs van 10 en 11. Die vinden het leuk om te doen. Nou, het zwemmen, dat kwam ik opeens tegen op YouTube. En dat leek me toen wel heel erg leuk. En toen zag ik dat je hier een proefles kon doen. En ja, dat leek me wel heel erg leuk. En hoe ging het? Het ging heel goed. Is het nou ook leuker dan gewoon zwemmen? Ja, want je hebt een staart en dan ga je gewoon heen en weer. En dat is gewoon leuker dan gewoon normaal zwemmen.